Bij Kraan wordt er joert een groot gat groeven onder de spoorverbinding Ljouwert-Starem. Vlakbij het Ljouwerter industrieterrein West is een stuk van het spoor voorthellen. Morgen wordt deze spoortunnelconstructie bij een speciale skoobaan in het gat plaatst. Al met al een ingewikkelde klus die een heel soort tijd kost. De ingreep is nodig om het trein- en autoverkeer van elkaar te skiën. De simpelste taal is dat je een fjouwerkantie hebt, een vlier, 2 wanden en een dek. En onder het dek heen rijdt de trein en onder het dek terug rijdt de auto straks. De spooronderteruggang maakt deel uit van de westelijke invalswei. Dat is de nieuwe verkeersverbinding tussen de Hek om Ljouwert en het centrum van de stad. Kwart zijn de nieuwe ingang van uw Frieske Haardstad. Waarom dan naar de bouwwerkzaamheden? Want er gebeurt dit weekend meer. Onder het spoor tussen Ljouwert en Starem wordt ook dit viaduct plaatst. En hoe 6 weken komen er 3 verschillende teruggangen onder het spoor naar Haast terug. Al met al een hele klus. We moeten met verschillende partijen om het werk. De gemeentes, wetenscheppen, Rijkswaterstaat en de provincie. ProRail die zit er nog bij. Dan is het complex omdat je met meerdere bedrijven aan het werk bent. Het mooie van dit project is wel dat we hier heel veel MKB-bedrijven uit Noord-Nederland aan het werken. We hebben verschillende groenverzetbedrijven hier. Maar ik, de jongens die aan het werk binnen de plan bedenken op kantoor, die komen hier ook uit de regio. En dat maakt me wel groot. Terug het werk rieden er dit weekend geen trein tussen Ljouwert en Starem.